Soldada komt met een dvd, maar daarop het optreden van Oerol van Vlinier. De dvd wordt op 9 april in Snits presenteerd. En dat wie van verslagjouwer Douwe Talma reden genoeg om ze op te zieken. De clip die van Per Wiekelien uitstuurt hebben is een nummer van de registratie van het Oeroloptreden Orone Simmer. En Janna wie in die opnames wel een beetje aan de gezette kant. Het is heel bijzonder omdat ik natuurlijk zwanger ben. Dus je ziet mij in de clip moddervet. En nu weer iets minder vet. Maar het liedje Phaeton die wie er ik bij. Dit is de naaie Tel. Dat is hier braaf, hè? Hij is al lief, ja. Janna, hoe zit het nou met Soldada? Ja, het zit goed. Ik ben weer aan het jongen geweest. 2 weken verliezen in Nederland voor het eerst. En de liedje Phaeton wie ik mij. Nou, dat kwam hartstikke goed. De eerste set moest ik er natuurlijk weer even inkomen. Maar de tweede set, ging het heel lekker, hè? Ja. Wat had je hem op dit stuiten de waande? Op dit stuit. Nou, we hebben hier 9 april weer een dvd-presentatie. Daar hebben we nu wat aan mij in dit theater. Misschien dat Herman daar niet zo zei zo. Ja, dat wil ik wel. Ja, in het Fries of Nederlands? Nee, in het Nederlands, schat. Dit theater in Sneek, dat is in ontwikkeling. De bedoeling is dat over een paar jaar hier een heel groot, het grootste theater van Friesland komt. Ik vind het heel erg leuk, dat ademt de Oerolsfeer uit. Ik weet niet of je die leuke lampjes hier kunt zien. En, nou, zodoende. 9 april gaan we het dus hier houden en 10 april in Delft. Dat is de bedoeling. Maar waarom 2 keer? Waarom 2 keer? Omdat natuurlijk mensen in de Randstad, die vinden Friesland heel erg ver. Ja, het is een ei, hè? Precies. Nee, maar Janna woont in Rotterdam. En Janna? Heet het Den Haag? In Den Haag, ja. Sorry. Maakt niet uit. Je werkt in Rotterdam, dat was het. Ja, dat is waar. Ja, dus daar hebben we ook een soort aanhang die het heel graag wil zien. Voor de luie randstedelingen. Ja. Wilst Janna zwanger wie, die Soldada wil gewoon terug. Zag de band naar Zuid-Afrika op tour met een oorlogsjongeres. Maaike Sietsma had hij toen een tijdje vervangen van Triality. Hoe is dat bevallen, Herman? Heel erg goed, ja. Janna heeft het zelf ook kunnen horen. Ja. Maaike heeft een hele andere stem dan Janna. Heel dynamisch en iets hoger qua kleur, maar ook weer ja, ze is een heel muzikale meid en heel vrolijk spontaan. Ja. En ze noemde haar zelfs een engel in Zuid-Afrika, dus dat was heel erg leuk. Ja. En ik zei het al, Zuid-Afrika, we zijn met Maaike naar Zuid-Afrika geweest, dat was een super ervaring. Sowieso 2008 hebben we heel leuke dingen gedaan. En Maaike, ze heeft nu ook succes met Friolati, met die meidengroep. En ik ben heel blij voor haar. En heel dankbaar dat ze dat gedaan heeft. Maar dat weet ze wel. Ja. Ja. En Maaike? Salsa Band is een liedje over een klein kind. Alleen dan een spelend kind. Het kind dat ik bedoelde was mijn dochter. Ik liep 's ochtends altijd met mijn dochter de hond te laten. En dan op een gegeven moment zei ze, papa, nog even over de brug. En oké, nou, en dan op een gegeven moment, over die brug was namelijk een speeltuintje. En dan kwam jij op de brug? En dan ging ik over de brug, ja. Kwam ik over de brug. En, maar het probleem was dat ze nooit bij het speeltuintje meer weg wilde. Dus dan zat ik daar gewoon een uur. In 2010 komt er een nieuwe cd uit. Maar dat is nog een verrassing. Soldada wil nog net zo volle kwiet hoe haar nieuwe cd en hoe het klinken zal. Feit is dat als Janna een nummer jongt, het wel aardig vrolijk klinkt. Misschien is het een idee om Cobain in het Frieskop te nemen. Al die depressieve nummers lekker vrolijk in een simmerske uitviering. Nashville